Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. We beginnen met het nieuws van vandaag. Midden in Hansweert staat het pand waar voorheen een supermarkt zat al maanden leeg. Het dorp heeft nu geen supermarkt meer en daar wil een groep bewoners iets aan veranderen. We hebben een grote landelijke supermarktketen, een groothandel gevonden die toch ook wel brood ziet om hier een nieuwe supermarkt te openen. Alleen die exploiteert zelf geen supermarkten. Die doet dat op basis van afspraken met ondernemers. Dus ja, we zoeken nu een ondernemer. De formule is er, het pand is er. De wil van de inwoners is er, dus nu nog een ondernemer die in dat gat in de markt wil stappen. Een supermarkt is gewoon noodzakelijk voor de leefbaarheid van een dorp. De nieuwe retailer, die de winkelformule Coop voert, denkt dat het haalbaar is om een goed draaiende winkel te exploiteren. Als er een nieuwe supermarkt komt, dan ben ik hier misschien wel dagelijks te vinden. Maar de mensen missen de loopje. Gewoon even naar de supermarkt om de dagelijkse boodschappen, brood, vers en een praatje. Dat missen de mensen. Ja, die missen we zeker, want als je 's ochtends op zaterdag even je broodjes wil halen of zo, is het toch wel makkelijk als je dat kan doen. En dan hoef je niet naar Capelle of naar Goes. Op dit moment plukken andere supermarktketens vruchten van de situatie. Bij een ongeluk op de Boomgaardweg bij Aardenburg zijn 2 personen bekneld komen te zitten. Het eenzijdige ongeluk gebeurde rond 2 uur vanmiddag. De slachtoffers zijn met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Pas deze zomer zal duidelijk worden hoe en hoeveel er betaald moet gaan worden voor de nieuwe wegenheffing van het waterschap. Deze week werd al wel besloten dat de heffing wordt ingevoerd, maar de verdere details volgen dus later. Het waterschap beheert ruim 3800 kilometer aan wegen en fietspaden in onze provincie. En dat kost nou eenmaal geld, zeggen ze. En ook vandaag was het de hele dag druk op de omleidingsroute vanwege de dichte Vlakentunnel. Het verkeer stond niet stil, maar was toch flink wat langer onderweg. Nog tot en met volgend weekend is de tunnel dicht. Handen uit de mouwen vandaag bij de zwembaden op Tolen. Vrijwilligers kwamen bij elkaar voor de jaarlijkse klusdag. Vrijwilligers zijn heel belangrijk voor onze zwembaden. Soms een klein beetje om de kosten te drukken, maar ook gewoon het belang dat mensen ook actief aanwezig zijn. En meehelpen en ook iets voor de kernen van de dorpen doen. Dus het is niet alleen van mij, maar het is van iedereen. Nou, dit is de eerste keer voor mij. Ik werd over de streep getrokken door mijn dochter eigenlijk, want ik had het wel gezien en ik twijfelde nog even. Maar ja, ik zwem hier, dus ja, en wil je dat blijven doen, dan moet je ook zorgen dat het zwembad open kan blijven. Omdat wij zijn natuurlijk ook nog lid van de dorpstafel in het verleden geholpen hebben bij het behoud van het zwembad. Waar de voorwaarde zat van de gemeente. Nou, we moeten zorgen dat er vrijwilligers zijn om schoon te maken en te helpen. En ja, dan kan je zelf niet achterblijven om hier als vrijwilliger ook te komen helpen. En het is ook hartstikke leuk en gezellig. Op 5 mei gaat het zwembad in Sint Maartensdijk weer open. De liefhebbers voor zwembad de Spetter moeten wat langer wachten vanwege noodzakelijk onderhoudswerk. Een hele spannende mannenwedstrijd bij de 16e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen vandaag. 2 Middelburgers strijden om de zege in de slotfase. En hier gaat Martijn Blommaert Peter Biewinga voorbij. En dit is het beslissende moment in die spannende marathon met verschillende koplopers. Blommaert geeft het niet meer weg en komt alleen aan in de finishstraat in Terneuzen op de Markt. En finisht in 2 uur 27 minuten en 55 seconden. Dichterbij en eroverheen. En dan winnen. Fantastisch. Ja, en een PR. Ja, die had ik helemaal niet aan zien komen eigenlijk. Ik zag net dat ik hier bij de finish kwam. Toen zag ik vast dat ik er ruim nog 30 seconden afloop. Ja, ongelooflijk. In de vrouwenwedstrijd weinig spanning, want deze Laura Kleinepier, ook uit Middelburg, is oppermachtig. Ze heeft nog tijd om naar het publiek te zwaaien en komt eigenlijk fluitend over de finish in Terneuzen. Ze doet voor het eerst mee en wint in een tijd van iets boven de 3 uur. Ik had nog nooit gelopen hier en ik had geen idee wat ik kon verwachten. Nee, maar je kende het parcours ook helemaal niet. Nee, je kent het niet, nee. En dat is soms ook heel lekker, want dan weet je ook niet waar je nog het zwaar krijgt. Bij de kustmarathon ken ik ongeveer iedere centimeter, maar hier was het nieuw en dan loop je ook lekker onbevangen. De tweede plaats is net als vorig jaar voor Leonie Ton op 11 minuten van de winnares. Voetbalclub Hoek is de koppositie in de tweede divisie kwijt. En dat terwijl de middag nog zo mooi begon tegen Kozakken Boys. Dit is de eerste treffer van Hoek in de maak. Het is Dinsula, prachtig doelpunt.
Zijn 15e van het seizoen. En daarmee lijkt hij Hoek dus op het goede spoor te zetten in de titelrace. Maar 8 minuten na de rust komt Kozakkenboys langs zij. Het is hier Grad Damen die scoort. Schuift de bal langs doelman Finn Murre. En Hoek mag niet verliezen, want Quick Boys heeft gewonnen. En die ploeg heeft een beter doelsaldo. Komt dan ook op 53 punten. Dit is in de 92e minuut. Het is Kozakkenboys dat nog een vrije trap krijgt. Nummer 15 van de tweede divisie. En het zal toch niet gebeuren dat Hoek hier nog onderuit gaat op eigen veld. De vrije trap. Daar is het de invaller. Carlito Vermina. Prachtig doelpunt van hem achter het standbeen langs. En Hoek verliest met 2-1 van Kozakkenboys. Het was een mooie start van het weekend in Zeeland vandaag. We begonnen met hogere bewolking die rustig over de provincie trok. En er waren ook wel enkele brede opklaringen, waardoor het eventjes vriendelijk werd in de loop van de ochtend. En de zon die kwam ook even goed tevoorschijn. Konden we ook merken aan de temperaturen, want het werd uiteindelijk 16 tot 20 graden in Zeeuws-Vlaanderen dan de hoogste temperatuur. Vanuit het westen zagen we wel dat de bewolking toenam. Dat had te maken met een storing die in de loop van de middag over de provincie trok. Daar kon ook een spatje regen uitvallen. Vanavond wordt het geleidelijk weer droog en vannacht krijgen we brede opklaringen. Het wordt ook wat rustiger en de minimumtemperaturen die komen te liggen rond 5 à 6 graden. En morgen krijgen we opnieuw zonnige periode, afgewisseld door sluierwolken. De zuidwestenwind is overwegend matig en het wordt morgen ongeveer 15 graden. Maandag en dinsdag verlopen wisselend bewolkt met af en toe de zon. En de wind die draait van het westen naar het noorden. En de temperaturen die liggen dan wat lager dan vandaag met 13 à 14 graden. En dit was het korte nieuws en ook het korte weerbericht voor deze zaterdag. Zometeen, dan hebben we het weekoverzicht.